moet je echt in duiken, hè? Ja, je moet er echt in duiken. Het gaat echt over details. Je moet er altijd ervan bewust zijn als het gaat. Dat aan de andere kant advocaten meeschrijven met elke letter die je uitspreekt. En op het moment dat er iets fout gaat, dit gewoon voor de rechter staat met je moet verantwoorden. Heb je dat wel gehad? Ja, heel vaak. Waarvoor bijvoorbeeld? Nou, bijvoorbeeld in de zaak Pretium, waar wij in de cover in een callcenter zijn gaan werken om te kijken hoe Pretium nou al die klanten overhaalt om een abonnement bij ze af te sluiten. En dat is tot in hoger beroep en dat is op dit moment zelfs in cassatie, dus dat is nog steeds onder de rechter. Oh. Maar tot dus voor alles gebeurt hoor, dus laat ik niet veel zorgen. Maar in hoeverre ben je dan persoonlijk daar ook nog eens weer aansprakelijk voor? Nee, daar ben je niet persoonlijk voor, want daar stelt de kop zich uiteraard verlast voor, want het gaat soms om bedragen van 3 miljoen, nou dat is toch wel echt een beetje veel hoor. Je bent niet liggen? Nee, zo liggen. Het is ook makkelijk natuurlijk om te zeggen de trots van worden, want dat is de grootste familie van Nederland. Nou, blijft dan de schuldigen maar gedaan worden. Ja, precies, dan moet je heel hard zoeken. Nee, maar even goed voelen voor het is wel verantwoordelijk voor dat alles gewoon goed uitgezocht is en dat het allemaal klopt. Ja, Nou, slopen hem ook niet. Hè? Ja, het is wel een mooie televisie, spannende televisie. En wat is in de zaak die jou het meest is bijgebleven? Nou, van de laatste jaren is dat echt een boekenpolisaffaire. Ja. Al die veel te dure premies en waarbij wat ik echt heel erg vind, is dat met name heel veel jonge mensen hebben geen pensioenfonds meer waar ze bij aangesloten zijn, maar die hebben een beschikbare premierekening, heet dat, ja, misschien niet tegengaan. Nee, maar het probleem is dat je bij dat soort verzekeringen tot 40% aan kosten betaalt van de inleg die je betaalt en dat er geen zekerheid is op pensioen en dat heel veel mensen in de leeftijd van 25, 35 zo'n product hebben, maar dat ze denken dat ze pensioen hebben, dat is niet zo. Dat is echt, dat is een zaak waar ik me